denkt nou eens dat al deze mooie vakgebieden, beroepen, dat fut is. We zitten algemeen roerige rutmobieltjes, Instagram, Facebook, van alles zitten we. Maar nu kom ik heel dicht bij het verhaal. Je mobieltjes, je maakt je het niks. Ja, doe kerst kijken, maar je maakt je niks. En de kern van het verhaal is van immaterieel erfgoed. Het moet niet alleen nog maar in een museum staan, wordt gehaald met poppen, onklooid is. Nee, dan moeten mensen ook vertalen kennen. Dan moeten mensen het zijn laten kennen. Doe maar schilderen kennen. Als mensen zeggen, nou meneer, ik wil het wel eens zien hoe het doet. Dan moet ze zeggen, nou, kom naast me zitten, dan laat ik het u zien. Als we aanst alleen nog maar in een computertijdperk zitten, dat is bijzonder koud. De laatste tanks wien nog maar kwalijk de provincie uitrollen of er waard al een film opnam om de vrouw zien te laten dat Friesland nog helendal alive en kicking weer. We gaan weer onder de kei. Stieken de rappels weer uit de klooi. Zongen de psalmen van David weer, maar vooral we zetten Beppe weer in de kreeze klingen en de jongens aan het helmhout. Om maar zien te laten dat uw cultuur, uw identiteit nog toch geen oorlog lietsmond te krijgen is. En nou, wat doen we nou, Simmer Duis? Binnen we dan helemaal niet opsketten in die trijvingerziel? Waarom houden we zo vast aan het orde en blokkeren we met al uw tradities de vooruitgang, het naaien net? Nathan hielp ze de hoed nooit al, hè? Is de voorzitter wat tevreden? Ja. Ja? Je moet wat bedenken, hoor. Je bent wat creatief. Ja. Wat doe je, Mjoerd? Films, we besteden over hier 110 hier. En dan maak je een fotoboek over de gebroeken van Hielpen in de 18e eeuw. Er moeten zo min mogelijk hedendaagse elementen op een foto. Waarom vinden mensen dat altijd zo mooi? Dat is bijzonder. Dat is heel bijzonder. En, wij hebben een hele mooie dracht. Waarom vinden mensen bijzonder? Dat is een goede vraag. Je beelden wat uit. Hè? Dat is eigenlijk het verhaal. Wat? De rijkdom die we hier vroeger hadden hebben, nou, dat we daar op Ruts komen binnen. Dat is eigenlijk het verhaal. Grutsk op Hielpen. Daar heb ik wel wat reden toe. Want het verhaal van het stadje is een verhaal van 17e en 18e eeuwse handelsreizen over de wereld. Internationale contacten, vastpoort. Een verhaal dat je als Hielper graag vertellen willen. Het liefst in je eigen taal. Ik al zei iets eigens. Steekt niks om. Hielp me relatief lek plakje. Lek plakje, ja. Het een heel soort ding vroeger, no? in de scheepvaart en zo, maar daar is toen zondregister zoals, weet ik, een toren. Hielpen komt een heel soort naar voren. Ja. En dat mij na het verland gaan. Wie werk je er heel hard over? Vocht dat direct wel voor wat ik zeggen? Ja, maar Joost, is het zo makkelijk dat mooi net verlengen. Maar waarom mooi dat net verlengen? We moeten toch vooruit met z'n allen. We moeten toch net in het verliezen heen blijven. Ja, maar nee, maar het is dat hangje. Het is net hangje blauw. Het is net hangje blauw. Nee, het is helemaal net hangje blauw. Het krijgt een verrikking. Ja. Als je net naar de skiertnis jocht, dan komt het net vooruit.
Misschien is dat ook wel de kern van immaterieel erfgoed. Hè? Dat het verbonden is met emoties. Dat het iets is wat voor mensen van betekenis is. Wat ze aan hun hart gaat. Kijk, de term erfgoedgemeenschappen wordt gebruikt. Maar je kan ook een andere geleerde term gebruiken. Emotienetwerken. Misschien zijn het wel allemaal emotienetwerken. Waarbinnen wij onze tradities beleven. En ja, die emoties moet je serieus nemen. Die zijn ook belangrijk. En laten ook zien dat het voor iedereen belangrijk is. Historicus Albert van der Zijden werkt voor het kenniscentrum Immaterieel Erfgoed. En is gauw klaar met mensen die het vinden dat folklore, traditie, rituelen, alweer immaterieel erfgoed, net meer van deze tijd wezen zoeken. Nou, ik denk dat je zonder traditie kun je eigenlijk niet leven. Want dan heb je een soort inhoudsloos bestaan. Het geeft zin aan je leven. Het heeft iets met zingeving ook te maken. Je brengt ook tot uitdrukking van, dit vind ik belangrijk in mijn leven. En vroeger dachten ze altijd, ja, het is allemaal folklore, het is iets voor vroeger. Terwijl nu denken ze van, nee, het is eigenlijk iets wat het leven ook een beetje jeu geeft en inhoudt. Dus immaterieel erfgoed is echt superbelangrijk. En zonder immaterieel erfgoed is eigenlijk geen leven mogelijk, zou ik gaan zeggen. Goed zo. Houd je arm lang, hè? Houd je arm lang. Dat zat lang? Lang hoor. Ze staan in een hele oude en rijke traditie. Deze squalbeen die het hier op waar zit te midden, de techniek en tactiek van het Frieske keertspul bijbracht wordt. En ja, ze dreamen al jaar één en dezelfde dream. Vrienden en vriendinnen van de PC. Joert, weten wij het paard, het huis, waarom te vinden. Want daar, vrienden, daar binnen wij thuis. Daar, waar de keertsbal vlucht. De arena werd die ene dream wiermaken worden mat. Om één keer de prijs der prijzen te winnen. Op de heerlijkse PC in Frinscher. De grootste keertspartij die dit jaar voor de 167ste keer houden wordt. Der doggen en dienen ze het voor. En om de willen vanzelfs. Als ik ergens liedjonkie keerste, en dan keerste die grote man hier ik. Nou is heiten en zo. En mal keer je, dat is sport. Hè? Het op het veld van de, samen het gas met uit de groen. En dan hier is het even voor de wind. De man hier is namelijk mooi. Ik kon helemaal net zo goed keersen. Maar dat was fantastisch om te zien. Want als hij daar in de lurenlijn hier dan wist wel en eer ronde hier over het veld liet staan dat hier een bal op het dak van Teddy Venema's-lijn hier. Nou, dat wie de wereld te liets. En dat is juist dat liet jonkje naar. En daar gist ik hier mooi van. Dit is heel belangrijk. Je weet dat het gaat nergens over en het is takelijk heel belangrijk. En die grote man die leven daarvoor. Ja, dat is fantastisch. Hier recht. Nou. Wat is het? Het wordt een zwarte trouwwendke. Die doen ze nooit als ze naar Cerken gingen. En wordt geen fleurige stof gebruikt, maar een zwarte wollen stof met wit linnen van binnen. Waarom is het zwart dan? Ja. Ja, zegt maar eens. Dat het is een krek of is het het afsluiten van het famkewezen, zeg maar. En dan doen ze in de Cerken dit. En dan daarna kwam de melk en bloed. Daar hebben we stof van nou. Ja. Dat weer ik heel min te krijgen. Dat is heel min te krijgen, ja. We hebben wel heel wat om ons heen gezorgd. Hielpen, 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 hielpen. Alarm, alarm, met kroon over staren. Staren Leidse vier in het west. Keuren is een stoeken west. Onderwissen en de poort. Morgen uit de stoeken. We vinden het wel mooi om het in stand te houden, maar ook om het gewoon samen te dragen. En dan komt ik nog eens in een buitenland. Ja. Ja, maar meer ben... Ja, Amerika geweest, Japan. Ja. Nou, wie komt er? Maar Spanje, Zweden, Denemarken. Ja. Ja, Amerika, Dan Japan. komt ik nog eens ergens.
Frankrijk. Ja. En dan talen. Nou, ja. Ja, dus, hoe heet het dan in Denemarken? Nou, praat ik heel precies. Ik praat heel precies. En hoe ga je dat? Best? Ja? Ja, echt weer, ja. Ja. Dat kon te verstaan. Ja. Er zitten echt wel woorden die het zal overeenkomen wel. Ja. Nou ja, en zo, zulke dingen ik. Ja, het is wel, ja. Het is een verrijking van die leven, vind ik. Dat vind ik ervan. Ja, echt weer. UNESCO gebruikt het woord borgen voor de toekomst. Dus er zit al iets meer actiefs in. Hè? Dat is ook iets wat belangrijk is in die immateriële-conventie. Het is niet iets bewaren van vroeger en dan er een stolp over zetten en dan het leuk maken voor toeristen of zo. Het is iets waarin je voortdurend moet werken en wat je voortdurend een nieuwe inhoud moet geven ook. En een nieuwe vorm ook soms. En dat hoort bij de dynamiek van cultuur. We krijgen mensen uit andere landen, uit andere culturen die hier naartoe komen. Waarvan ik het interessante vind dat het juist je weer bewuster maakt van wat jij zelf belangrijk vindt. Hè? Dus die momenten met andere mensen laat je ook nadenken over wat jij belangrijk vindt en wat zij belangrijk vinden. En wat kunnen we van elkaar ontlenen. Maar je moet echt door naar de toekomst. Want als je het... de manier van 100 jaar geleden en dat kunstmatig opleggen, dat kan je misschien in een openluchtmuseum doen of zo. En dat is historisch erg interessant. Maar dat is niet de samenleving waarin we nu leven. En maar er zit natuurlijk wel een spanningsveld. Hoe doe je dat? Kijk, je hebt dan... Dit is een soort verandering, hè? Door anderen of mede door anderen enzovoort. Maar je hebt ook in de tijd natuurlijk, ik ben historicus, bij iemand heeft het ook altijd een spanningsveld tussen traditie en vernieuwing. Ja. Hè? Dus zonder traditie ben je nergens, maar zonder vernieuwing ben je eigenlijk ook nergens. Dus je moet je steeds weer verder ontwikkelen om weer bijvoorbeeld nieuwe generaties aan te spreken of om dingen uit te leggen, om over te brengen. Ik weet niet wat het Fries is, maar op een bepaalde manier wel bijzonder. Dan kiest naar de aanleiding van de partij een pilsje drinken, maar dus. En ik wil het waar. Helemaal beide wil weer eens die. En dat kind. Dus dan kiest hij een helden, kiest op schouder slaan, kiest een pilsje aan. Roen in het verleden, ik was gigantisch uit de klauwen. Dat had ze wel 20 farmstien hier en later zijn ze wat soep die man. Ja, dus wel. Maar dat is wel bijzonder aan een keertserij. Dan kun je met die helden praten. Maar keertsen gaat het gewoon net goed. En als het zo spietig, is dat nou spietig toch wel van... En stel nou dat hele keertsen ophoudt. Misschien één keer in die nog een reunie, dat we alweer de score, want ik heb natuurlijk op sokken keertsen. Dan wil je dronken maar snel en oude verhalen, maar verder net. Dan ben al die verhalen, oerhotsen en pietjetsen en noteek en een verwierens. Dat is al je voet. Dat is al je geschiedenis. Het is wel geschiedenis, maar dan is het helemaal voet. Dus dat zou ik eigenlijk wel treurig vinden. En dat alleen al is gewoon genoeg reden om de sport voor de eeuwigheid bewaren te willen. Maar dat roept ik weer vragen op. Deze benen al je nog een keertsen. Mooi hoopje. Maar als dat net zo is het dan wel eerlijk om ze op te zadelen in mooie sport die meer met het verliezen op heeft als met de toekomst? Eerlijk, zei je, is het wel eerlijk? Is dat een morele kwestie? Klapst er zuur in. Nee, volgens mij is het net eerlijk. En het is al helemaal net eerlijk als die jongeren dat die ooit die dromen weer moet zien matten. Die tenenkrommende situaties van die heiden die door die keertvelden investeren. Ze moesten van veld af woord zien, al die mannen. En dan ben je nou kiezen voor het volle dynamische wallbal. Dat zou ik zeggen, die lekker die gang. Dwan. Als het maar plezier is. Ik ben opgegroeid in een heel iets dorpje, in Pines, vlakbij Friendshit. Het enige wat zij hebben is een keertsveld. Dus wat zei men? Nou, het was de skeertsen. En ik vond het gelijk hartstikke leuk. Misschien hier ik gelijk wel wat balgevoel dat ik dacht van nou, dit lijkt me wel.
Maar ik vind rolbal volle sexier dan het Friese keertsen. Ja. Was dat dan niet lezen waarom dat zo is? Want ik weet het net precies, maar het is wel zo. Ja, ik vind het ik. Oh. Dat komt gewoon omdat het eigenlijk het keertsen, nou ja, wat ik al heel lastig vind, mensen die mij in Greens vregen of Boetenland, dus die mij vregen wat voor sport dost en ik met keertsen uitlezen. Het is eigenlijk onmogelijk. Allereerst onder een Nederlander al uitlezen wat keertsen is haast onmogelijk. Je moest eigenlijk gewoon een papier hebben om alles te tekenen. De puntentelling is al lastig, mooi, de woorden erbij. Ja, en moorkeertsen, dat is gewoon, nou zoals gewoon squash, maar dan zonder zietmoren en maar in hangen. Het is explosief, snel, pittig spel. En ja, wel heel, wat zoek ik deze? Sexy. Ja, nou ja, sexy dus. Wat vind je toch mooier? Must kiezen. Must kiezen. Dan denk ik toch dat ik kies voor een sport waar ik me begonnen ben toen ik jong was. Dus het keertsen, dat echt maar een Friese roots. Ik ben ermee opgegroeid. Ik doe het nog steeds. Vind nog steeds is mijn nummer 1 sport. Dus ja, dan toch het keertsen. Ja. Zo we nu denken is het een Scandinavische schilderkunst. En het is een lekker oor schilderwerk, maar de invloeden zitten duidelijk in het Hielper schilderwerk. En dat is met de 200 jaar intensieve handel met de houthandel van Hielpen naar Amsterdam, naar Nederland en vice versa, is die schilderkunst oernoemd en ziend in Scandinavië. Ik zou mijn verhaal vertellen. Ik heb een vriend, die is accountant. Prachtig aan bouwen, vertellen zo'n geld. Ik voel hem in Fries mee. En hij zei er tegen me, nou Titus, als je op feestjes bent, dan heeft een heel vrouw en mensen gaan om die heen staan en hoe vertelt u dit en hoe vertelt u dat. Zitten ze naast mij. Nou en meneer, wat doet u? Nou, ik ben accountant. En ik ben stil. Ik kan niks meer vertellen. Heel eens een papa, heb me ook vertellen. Cijfers, heb ik wouden. Ik kan niks vertellen, want ik heb geen verhaal. En dan komen ze bij die. Nou, je moet een doekje voor de mond, want dat is een bloedsprouwtje. Het vogeltje stelt de paradijsvogel voor. De paradijsvogel is een vogel met alle kleuren, met alle vormen. Het is eigenlijk een vogel van voorspoed, geluk. Geluk, moet ik zeggen in het Hielpers. Dan komt dat waarom in hun schilderwerk en dat jouwt het verhaal daarvoor. Het is eigenlijk een beeldmerk in het schilderwerk. Ja, maar dat is de belevenis, de passie. En werkelijk weer, wie vertel je dat een soort geld met dit? Heel Nederland, dan kan ik beter het oorstaan. Maar toen kreeg je zoveel, hoe moet ik het zeggen, zoveel energie, zoveel passie, voldoening uit. Dan zei je, ja, maar dit is hartstikke mooi. En dat was toen iedereen vertalen. De plakjes haalden vast toen je cultuur, maar je bestaan hebben ze nou uit het toerisme. En daarom is het van belang om te zeggen van, tweeledig, moeten we dit behalen? Ik zeg ja, en oorneem mij zegt het er wel. Maar meestal kan het echt zijn dat er mensen van Libië van uit de tijd van 1600, daarom is het van belang. Het inhoud museaal gelukkig, ik woon het jitten. Nou kijk, toerisme heeft zijn eigen logica natuurlijk. Hè. En dan zie ik dat toerisme soms gebruikt wordt om tradities een nieuw leven te geven. Bijvoorbeeld om een nieuwe afzetmarkt te vinden. Of om, kijk, in het buitenland speelt die discussie ook vaak van wij hebben een oud ambacht of zo, of een kledingmaker, ik noem maar iets, een bepaald soort traditionele kleding in noem maar wat India of zo. En ja, in onze eigen bevolkingsgroep is er eigenlijk niemand meer geïnteresseerd, maar die toeristen die komen, die willen wel graag zo'n traditioneel Indiaas kostuum hebben, want dat vinden ze leuk, want ze hebben het exotische India leren kennen. En dan kan je zeggen van, goh, UNESCO zegt van, het gaat om het ambacht dat je leven moet houden. Ja, als de afzetmarkt van de eigen bevolking afvalt en je vindt een nieuwe afzetmarkt bij de toeristen, als dat een manier is om het ambacht leven te houden, ja, wat zou je dan op tegen hebben natuurlijk? Nou, wordt het dan niet een soort van aanzichtkaartje? Ja, nou, dat risico zit er. Hè. Kijk, als dat het geval is, dan denk ik dat je inderdaad een toeristisch product bent geworden.
wat voor die lokale bevolking eigenlijk niet meer interessant is. En dat is, op termijn is dat ook niet levensvatbaar. Want ook toeristen gaan er op een bepaald moment doorheen prikken. Ook toeristen laten zich wat dat betreft niet bedotten. Het moet iets van, het is een beetje een gevaarlijk woord, het moet iets van authenticiteitswaarde hebben voor de bevolking die het doet, hè? Die het laat zien, zal ik maar zeggen, ook aan die toeristen. Als ook wel voor die toeristen, die willen ook het gevoel hebben, we willen kennis maken met de echte Fries of met de echte Friese cultuur. Ja, dat doen er niet, wordt niet meer geknikkerd. Nee, dat klopt. De Hielper schilderkunst kregen hier eens wat lien een impuls door de geerwerking met die duistere designer Christine Meindertsma. Kijk, laat ik die ook even zijn en dan kan ik even de verschillen zijn in beschildering van. Doordat het vernieuwende aspecten wijst, zijn mensen uit de buiten verhaald, met name uit het buitenland ook, van het verhaal zit nog efter dat nieuwe design gebeuren. En dan komen ze waarom bij traditionele. En het krijgen het wordt een cirkel, want na de tijd verkijpen we meer traditioneel dan het moderne. En dat komt gewoon omdat mensen net zeggen, ja, maar dat traditionele, dat heeft het verhaal. Daar komt het wij. En dan hebben we dus even doetfolklore en ambacht ertoe. Nou, dan kunnen we dus zeggen, het wijt er wel toe. En dan kan je zeggen, ja, hielpen. Nee, maar ook Friesland. Uiteindelijk. En uiteindelijk ook Holland. Ja, dan moet het per. Je kent de kunst of de sport zelfs vernaaien. Maar vernaaien zit ik in het aansluiten bij de moderne maatschappij. Hoe gaat het Frieske keertsen om mooi gevoelige thema's, met orensporten ik al langer mee omtangelen en wat van je meter op zit? 50 jaar ben ik naar de PC en ik ben er nooit een homoseksuele man tjinkam. Nee. Kinnet, hè? Kinnet, volgens mij. Is absoluut onbestaanbaar. Maar hoe is dat met de vrouwelijke keertsens? Nou, van mijn witten binnen er ja, wel wat homoseksuele bij de vrouwen. Altijd West, misschien nou net zo volle meer. Maar er ben wel West en ik denk dat het ik altijd heel normaal vind. We sowieso heb ik helemaal er niks in. Dus ik zou dat helemaal geen probleem vinden. Hartstikke leuk. En iedereen moet gewoon de sport van die hij of zij wil doen. Dus als het als homoseksuele het keers leuk vies natuurlijk altijd doen. En ik denk net dat er iemand is bij de keertjes die dat zo, net zo accepteren eigenlijk. Nee. En hoe is het met zwarte mensen? Nou, we kennen natuurlijk al eerst hap te moede hoop. Ja, dan ben we helemaal met. Dat is hap te moe. Dan, als ze dan nog een punt heeft, dan komt er een spul. Maar dan gaat het eerst weer fut. En deze geven we fut. En dan geven we weer naar. Volgens mij, ja, dat shift misschien net zo vaak dat er nou ja, een donkere keertje is. Maar daar is volgens mij ik helemaal niemand raar roet van. Dus het is een heel rooskleurig beeld was sketst. Ja. En ik denk dat dit niet klopt. Nee? Nee, als je maar donkere jongens praat, dan hebben ze al wel iets stoers natuurlijk. Maar ze hebben ook al je klootervaringen. Ik op uw Frieske keertschilden. Ja. Of... Ja, ik heb nog nooit zoiets mooi maken. Nou hebben we bij de vrouwen ik net... en ik heb nog nooit zo'n verhaal gehad, dus ik kan ik net over oordelen. En ik denk dat het er iets is wat bij man gebeurt, is bij vrouwen. Ja. Dus... Zo stond er voorwijzen dat er een regenboogvlag op de PC komt hingen. Ja, tuurlijk. Ja, waarom net? Als zij zich daar toch iets beter vielen, dan vind ik dat dat een lietse moeite is. En volgens mij zou iedereen erachter staan in mijn kon. En ik kan je hem vertellen dat unaniem koning worden is van de 166e PC Hans Wassenaar. It's Hellinga, de voorzitter van de PC. Ik het hier wel zoer. Nou, laatst zei ik hem van, komt er dit hier een regenboogvlag op de PC? En dan zei hij, nou, ik weet het, ja. Dat symbolische toch, daar ben ik net zo van. Ik zei, iets had er, die hele PC die hing van symbolen elkaar. Die mooi hem heen worden en die beelden van de Griekse goden. Het is iedereen al symboliek. Dus zei hij, wist wel, hij had ik al in de gaten dat hij daar een beetje krom in denkt. Dus het zou me niks verbazen dat er morgen die vlaggen er wel komen. En succes door daarvoor treien. Gewoon net zuinig, mooi treien vlaggen. Maar dat is dus de symbolische kant. En de andere kant is
Geen bij jezelf naar hoe steen ik erin. Wees daar eerlijk over. En dan bejegent je andere mensen op een andere manier. En als er dan treien binnen zo'n bond binnen, die zeggen wij pakken dit zo aan. Wij gaan hiervoor. Dan verhoor je de dingen. Als dan als je treien in de PC winnen kist, dan kist ik dit soort problemen aanpakken. En zo Martin als voor mij. We ontkomen er net aan als het over tradities gaat. Het kan goed misgaan tussen de behouders en de vernijers. Het is nog net uiteten en het opvallendste dat het opsmieten het is een nijvut. Dat gewoon vriezen grutskop binnen en oren het hier verschammen. Nou, het minste wat je kan doen is de mensen met wie je samenleeft, gewoon ook van hoe kijken jullie er dan tegenaan? En wat stoort jullie eventueel? Dat kan namelijk. En dan kan je van daaruit na gaan denken. Zo proberen we ook de erfgoedgemeenschap in een soort van proces mee te nemen. Van, goh, wat is nou voor jou echt belangrijk? Wat wil je nu echt doorgeven? Zijn die blokkeervriezen daarmee waardevol geweest in die discussie? Ja, ik denk het wel. Kijk, zij hebben ook waarde toegekend natuurlijk aan die figuur van Zwarte Piet. En die waarden zijn natuurlijk, hebben te maken met waar ze ook zelf zich hard voor wilden maken. Sinterklaas de kindervriend, Zwarte Piet de figuur die cadeautjes uitdeelt. Ja, wat kan je er eigenlijk op tegen hebben? Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. En als je dat de traditie is die je van huis uit hebt meegekregen, waar je altijd met plezier en vrolijkheid aan terugdenkt, ja, dan kan ik mij voorstellen dat als dan van iemand naar jouw gevoel van buitenaf zegt van jij bent fout bezig, dat je dan in eerste instantie denkt van waar bemoeit hij zich mee? Of laat mij mijn feestje gewoon vieren zoals het is. En nou ja, met die blokkeervries had je dat letterlijk. Hè, van laat die randstedelingen gewoon in de Randstad blijven en laat ons het feestje vieren op de manier zoals wij dat doen. Maar tegenwoordig is dat niet meer houdbaar. Dan treedt er een soort van gedachteproces in gang. Van, goh, kijk, ik zie al die bezwaren, demonstranten staan erbij enzovoort. Zouden misschien eens kunnen aanpassen. Ik vind wel dat je dat niet buiten die gemeenschap zelf om moet doen of zo. Dat je het gewoon dwingend moet gaan opleggen of zo. Maar ik vind wel dat het de verantwoordelijkheid is van die erfgoedgemeenschap om op een goede manier over die toekomst na te denken. En ook daarbij rekening te houden met allerlei veranderende gevoeligheden in de samenleving. Plakjes worden daar als er naad maar is. Als hielpen dit niet meer het, als hielpen de klauwendracht niet meer het, als hielpen zo'n mooie touwel aan niet meer het, dat zijn 3 eigenschappen plus het plakje op zich. In heel Friesland zijn plakjes, daar is het niet meer, maar in hielpen hebben we het. En het zal zijn, als we dit volhouden en we halen het de 40, 50 in vol, dan komen er te veel meer camera's aan. Nou ja, dat wil ik ervan zeggen.